Ammerod heet Sjaki, vroeger ooit heet Theo Draki, kreeg met Venlo een hechte band. Hij woont nou in Hertjesstedje, in een flatje op het hetje. Zien de pap woont aan de overkant. Ze zien vaste lovensten en net wie weet. Even wie met een Venlo neer erbij. Nog een Sjaki heer. En hij wil ook nergens anders heen. Altijd weer brengde hij mee een weer terug van weer. Dan zong weer rap aan de tap met een drukke raakie op de muziek van de Sirtaki. En in M, dat uit de Griekse Venlo neergeeft. Zeg dan maar niet meer Theo Draki, zeg dan maar niet wat Sjaak of Sjaki, want geheid dat verstijgt. Boerenmoes, dat is voor Sjaki, net wie vroeger de soepvlaki. Ja, wie heerlijk kan het leven zien. Kom een beetje op zijn peetje, nu heet het zien roze bleedje. En een mulke duidem